wat kan je erover vertellen? Er werd een stritter naar haar verneemd en toen zei het in het film, kijk, wat hij is ontdekt, of dat geest wie ik trouwens, dat een heel soort stritnaam hier in Burgum dan lang net een vrouw als naam jouwer ha. Dus toen zei het wordt alleen een derde man Noord tijd en dit wie zeker in, die moet zeker verneemd worden. Dit is de wichtigste. Ja. Precies. Nou, precies. En waarom is dat zo? Nou, als de Tweede Wereldoorlog zei Burgum, dan zei ze al Klaske Douwma. En waarom? Ze had vast zitten in de Blokjespoort. Ze heeft een van de 51 die bevrijd is. Het was heel wichtig dat ze bevrijd was. Want zij werd zoveel namen. Bij die 51 zitten nog meer dan de helft die zijn koeien. Die alle hier bevrijd worden binnen. Ze had in de oorlog had ze dat een hele soort onderbelicht is. Zij die courierswerk, maar zij wie eigenlijk spionagewerk die ze spul onder de kleren verstapje op een fiets, dwars door Nederland of met de trein. Zij wie de verbindingsvrouw tussen alle verzetsmeesken, verzetsorganisaties. En zo'n vrouw rekken vast. Toch iets, eigenlijk iets heel lulligs. Er wie een adres en die wie besmet. Diezelfde die erin ziet, dat wie een verzetsman, een belangrijke verzetsman. Dat wie haar baas eigenlijk, dat wie Vermeulen. Die zit in Ljouwert. En Vermeulen, dat huis, daar Bob in die winkel, daar zie je Vermeulen. Die ontsnapte. En die hier nog genoeg tijd had om Klaske te waskoken. Zo was het letterlijk bekend. Maar door de paniek die er ontstier, zie je daar de gebroeders Faber, de beruchte gebroeders Faber. En daarom Klaske in vallen. En toen hier ze, dat weer in 1944, en toen hier ze al een hele soort werk verzet. En na de Tweede Wereldoorlog, toen waren ze hier in Burgum, waren ze heel beëerd. Want ze hier een hele budget voor het dorp. Als er een monument onthuld was, voor hen die vielen, dat mooie monument, toen was Klaske, die mocht dat onthullen. Klaske weer heel wichtig voor Burgum. Maar op de een of andere manier is het zo dat Klaske nooit een strijdnaam gekregen had. Navis wel, en Navis dat wie ook uit alle naam. Dan weer de rie eraan. Dan hoeven ze nooit weer orenverzetsleden of slachtoffers een strijd te gaan. Dat wie uit alle naam, toch? Dat wie het kleer. Ja. Maar nee, gelukkig is dit nou de eerste burgermevrouw, en ik kan nog wel genoeg vrouwen opnemen, die elke keer een strijdnaam verdienen. Maar hoe moeilijk is dat dan om zo'n strijdnaam verneemd te krijgen naar deze vrouw? Dat die het al zo belangrijk was, zoals Toos zei. Ja. Maar hoe moeilijk is dat dan? Nou, het waren altijd ophouden, toch? Molly die in de rie zitten, toch? Oh ja. Nee, maar er ben altijd een wichtiger naam te bedenken hè, van mensen. Maar het waren ophouden, bij naam, troderieën, troder zijn, ja, maar Klaske Douwma hoeft nog niet. Bij Houwendam treden. Dus dat is verwarrend, hè, voor de pasboren. Toen ben ik zelf pasboren. En dat had er niks met de kraaien, want zijn hadden een pascode. Dat had er helemaal niks met de kraaien. Maar het wie ik nog eens een keer zag, uit aller naam, het wie een rietsbesluit om nooit weer een verzetsman of vrouw te vernemen. En het is wel zo van, ik ben er al wat langer mee bezig geweest. Ik in het kader van dat, ik geloof 3,2% van de stritten in Burgum het een vrouwennaam. En dan hebben we inclusief Irene, Juliana, Beatrix en dat soort dingen. Dus, die tellen net. Die tellen net, dus dan wordt het nog minder. Maar ik denk dat de meesten net op kan binnen. Het is wel zo, je moet in ieder geval Jochen hier overleden wezen. Hè? Dus het is, ze is met 10 hier nooit overlijden. En dan wordt ik uitzacht van is het onbesproken en alles. Hè? Krijgen maar een lintje. Hè? Ja. Dus dan wordt het zacht, ja. Ja. Maar Nou, is er al onthuld of moet het nog? Nee, dus juist er. Ja, ja, hij zit ook op Google Maps. Dus ik is gewoon in de naaie weekend, de naaie week, hoe heet die alweer? Het Mooi Burgum. Mooi Burgum. Ja. Goed, ze daar ooit woonkomen, weet ik niet. Dat is voor mij is het Kelingsloon. Punt uit. Ja. Ja. Maar nu is juist onthuld. Win ik de nazaten van Douwma bij? Of? Een mooi product. Ik denk wel een stuk als 15. Ja. Hoe vinden die dat? Ja, die vinden het natuurlijk schitterend.
Want ze waren helemaal met tante Klas, dat ze neer was. En er binnen wel eens mensen die vallen over de namen dat het nou Klaske Daumerstreet is. Het is eigenlijk Klaaske, heet ze eigenlijk officieel. Ja. Maar dat is onzin, want ze wouden zelf net neerburgen. Oké. Hetzelfde als het nog eens Lucas of zo. Nou, dat is wat meer naam, hè? Ja, ja, maar dan presenteer ik voornamelijk Lucas. Dit is juist geweest. En nou, Klaske, ik heb nou vast nog wel een uitzending vullen. Ach, makkelijk. De heste op 28 april juist toen in de Pleertse lezing over de ramp bij de Kruiskerken. En daar heb ik een boekje geschreven. Dat is juist ik aan de groep Zoon en 8 oorhandigen van alle basiskwallen. Ja. Dat is nou weer een verhaal apart. En dan gaat er van alles strollen in. Want er is Dick Jansen het bezig geweest. En je hem elke daarin vond. Maar de foto's van de neergestorte vliegers. We krijgen de familie nazaten van een van de piloten. Die komen hier in het draaien 4 mei hierheen. De familie Price. Dus dat, hè. Maar wat is dan de ramp? De ramp bij de Kruiskerken. Ja. In 1941 is in september is een bommenwerper opstegen. Een van de 86. Die is deze kant uitgegaan. En richting Duitsland. Die had de bom loslaten op de rubberfabrieken. En waarom gong alle jaar zijn kant uit. En iemand die hier de pech, die moest zijn oren goed burgen. En die voelde daar op zijn paard Helmoet Lent. En Helmoet Lent, die ziet in zijn Messerschmitt te Germa Rijntaal. En ja, die had die Whitley, Whitley V. Z6881, om exact te wijzen, ja, had ze daar deltsketten. En die is boppen in de loft eruit gesprongen. En die kwam achter de Kruiskerken del. En daarom heet het de ramp bij de Kruiskerken. Okay. Toen zei het correct, toen begonst van... ach, hij zei ik was ding niet klappen. En, Dat is een grapje, hè? ja, maar ik zit altijd in Lee, maar als maar mooi is. Ja, nee. Maar ik kan die verzekeren dat het mij dit absoluut geen grapjes maatje. Nee. Omdat het te krijgen had mijn historie. En historie die leent zich net voor gekkigheden in die historie. Ik moest het wel 10, 20, 30 keer verifiëren voordat ik het op papier zette was. Ja. Ja. En er is nou bij die 4 piloten, of de man die in het vliegtuig zit, ben ik de verhalen op wetter halen van wat voor jonge mensen meen dat. Hè? Dus de foto's binnenbij kwamen, die ben justelijk. En ja, dat is op zich wel een mooi verhaal. Die foto's, hoe Dick Jansen en ik erom kwamen. En ja, Dick had hier in de studio geweest, die had hem vertellen geweest. En prachtig mooi, want Dick had het eigenlijk in wezen ik een beetje in gong zet. Want Dick zei, er moet ook een infoboer komen. En de gezichten moeten bijzacht worden. Hij had een oproep dienen en ik dacht, ik zal Dick helpen. En toen had Dick 12 en ik 12 en ik meen kan mee. Ja, Marco kan mee. Ja. Marco had ik niet gevonden. En toen gingen we ze alle jaar compleet. Ja. En, maar die jongens, hoe we ze vonden op internet, wie op zich al een spannend boek. Want heel tijd dan voelen we weer in. En dat was geweldig. Dat was een geweldige ziektocht. Maar het observeren, die hier ik nog een foto te lezen. Het besteed net van wisten zijn ze dat ze daar een foto in. Maar ik reed nog wat langer mee en ik wist voor zeker dat de foto daar lag op in het observeren. En gelukkig had ik die in het observeren. Ik ben netjes uit maar bijvisken. Dus dat wie ik er weer in. En later nog in van internet. En dat weer een heel boeiend onderzoek om dan alle foto's compleet te krijgen. Misschien dat we daar dan een keer over komen. Maar even over naar een berichtje meidje naar de Bregen. De Bregen, ja. Want dat is ook een verneemde zaak. Ja. Van de week heb je trouwens op Facebook zei ik een hele mooie oude foto. Oud Burgum is dat ook, Facebookpagina van de Bregen. Van hoe de Bregen er vroeger. Want ik heb geen idee van hoe het er vroeger bij lijkt. Maar wat kan je te vertellen wat er nog in de oorlog gebeurt bij de Bregen? Maar ik zeg op die oude foto 2 Bregen. Eerst is maar vanaf zijn marktkant dat liedje stikje naar het, en ik zeg maar van gemaakt het eilandje. Ja. En daarna dat orenstik naar de wal van aan de Burgumkant. Als er bij de kalk, als ik nog iets berichtje. En dat is krijg ik bij de zuivelfabriek. Maar het gaat om die oren. En als we nou van het kanaal staan, dan heb ik geen idee hoe liets dat smelle stukje wie. En dan weer vroeger een gewone draaibregen.
En die draaibregen, die hadden ze, en natuurlijk hadden ze, de bezetter had die springstoffen onder die om zodra als die oprukkende Canadezen kwamen, dan moest die bregen moest de lucht in. Dat moest en zo gebeuren en het is ook gebeurd. Maar dagelijks wisten die burgers van als dat gebeuren zelf, dan zien we klaar. En dan hebben we een codenaam en die Griene Schippen. En Griene Schippen, dat houdt in, dan weer de codenamen en dan gaan ze bij ons. En doen we al die scootjes, die varen naar dat kanaal daar en die maken een mooie bregen. Met scootjes en dan per oren een tjalk weer erbij en een zelfloster weer erbij. En daar hobbelen de tanks overheen. Dat gaan ze verstevigen met grauwe pjellen en zo wat heen. Nou, houthandel Kramer, Letter Dawson. Die hadden verstevigen met alle planken en zo wat heen. En daar hobbelen de militaire voertuigen overheen. En dat was het moment dat Burgum zijn nou bevrijd. Ja, 15 april. 15 april.